In Friesland zijn in de oude moannen 16% meer huizen verkocht. Maar nu 955. Dat is 100 meer als in het laatste kwartaal van 2012. Makelders denken dat het komt door de lege rente en het groeiende consumentenvertrouwen. Het stiekem filmpje van personeel in de mediamarkt is in strijd met de wet. Het College Bescherming Persoonsgegevens had dat onderzocht en shut dat er maatregels in de winkelnaam worden kennen. De mediamarkt, hiermee saneemt de mystery shoppers, haar personeel testen en filmen. Bij een slim ongeluk op de dik tussen Jistrum en Watburgum is juist er een jongen van Santje uit zijn mar om het leven kwam. Hij kwam met zijn scooter in botsing met een auto. Hij is op het plak van het ongeluk verstoren. Minder Amerikaanse bezoekers bij de jaarlijkse keuring van het Fries Hienstenstamboek. Het extreem koude waar in Amerika hoort een keer thuis. Het Hienstenstamboek viert zijn 134-jarig jubileum. Joen is de première van het theaterspektakel Vaderpaard. Sneun komen prinses Beatrix en de bekende schreeuwer Dan Brown op bezoek. Joen en vannacht de Rijn, 5 graden en een hudde zuidwestenwind krijgt zon. Morgen neemt de wind aan naar maximaal krijgt 5. Het bloed droeg en het wordt 9 graden.